5 maart is het eerste line. En op 9 maart het tweede. En zat ik het nou een beetje beschenken, zou het heel wel kunnen dat er eigenlijk nog een derde aai komt. Feestelijk nice uit Nationaal Park de Oude Veen. Op 4 maart is het eerste zee-eren-eilijn troch een peer dat al 10 jaar op Briegen ouders worden is. Het gebied in Jennewold is dan ook zeer geschikt voor deze vogels. Ze gaan heel rustig stekbed zijn obrieren, dus weinig verstoring, tot geen. En er is een protte te eten voor hun. In de polder waar ze nou zitten, daar tilt het op van de skieren gozen die haasnek jongen. Daar zitten protte markels, meerkoeten. Er is een protte visk voor hen ook. Dus en dat is het eten wat ze graag hebben. Hier is ooit een protte veen uit Waaibaggeren en daar waren droegen dat turf. Dus in feite is dit een cultuurlandschap. Het is makkelijk door de mensen. Als toppredatoren, of het nu zoogbeesten binnen of vogels, als die in die gebied zitten, dan betekent dat eigenlijk dat ecologisch jongen die hele voedselketen daaronder ook op water is. Dus het indiceert iets over de kwaliteit van de natuur in dit gebied. Dus als natuurbeheerder is het Friesland eigenlijk best wel blied en grutsk dat juist deze soort hier ook te brieden komt. 24 zoon kunnen de vogels volgen worden door een livecamera die bij hun nest hinget. Zowel onder ziekers als publiek kunnen de vogels zo goed in de gaten houden. Dan kan je zeggen dat die zee een zeer geëmancipeerde vogel is. Man en vrouw verdelen hun taken perfect. Ook wat het brieren onbelangrijk, maar ook wat het voorin van de jongen onbelangrijk. Het is juist een ambitieverschil. Ja, dat is toch wel heel nieuwsgierig om dat te zien. Als er nog een derde aai bij komt, dan zal Andries dat vast net ontgaan. Als ze lezen, dan is het om de 4 dagen. Dus als er derde aai komt, dan wordt dat vrede tredje. Hoe mooi is dat?